Ja, dames en heren. Hier zijn ze, hè. Hier zijn ze dan druk in Heidse. Busreizen achter de rug van een 3 kwartier. En kijk eens hier, familie staat op te wachten, vrienden, kennissen, buren, allemaal. Het zou natuurlijk nog even allemaal de spullen pakken, de materiaalwagen. Ja, dan nog helmeterieën, terwijl er ook nog een tweede bus aankomt. En die gaat weer, want ja, die hebben niet gewonnen, hè. Wie voelt het op dit moment? Fantastisch, dit is echt met geen pen te beschrijven. Dat we dit met mogen maken nog, ja, super vet, ja. En dan te bedenken vanmorgen de boterhammen gesmeerd. Dan heb je gedacht, nou, ik heb er genoeg gezin tegen een uur of 6 terug. Dan zit het erop of eerder. Nou, was het maar. Ik was degene Den Haarlem wel vanmorgen. En nu dus gewoon niet steeds. En het is fantastisch. Dus, en nu zit je gegeten, denk ik hier. Dus die verrekken allemaal van honger. Maar dat weer, dat zal het gewoon doen. En nee, geen woord. Geen woord. Die moeten genieten. En die vrouwen die dit gedaan hebben, dit is toch... Ik zal op de telefoon gekeken. Felicitaties voor u. Ja, zeker. Ja, dat blijft binnenkomen. En heel Facebook staat vol van hoe de deuren van alle bedrijven, verenigingen. Ja, super tof. Echt heel vet. Groot op de ganse club. Geniet ervan. Komt goed, dank je. En dan kregen ze natuurlijk de instrumenten. Allemaal klaarstaan, nog in een grote beker hebben ze ook te bieden. Ja, dan is het voor sommigen even zeuken, hè. Wat heb ik nodig? Heb ik alles? Is alles te bieden? En dan zin ik hier het bekend staan. Ivo, mijn cameraman, ja, moet hij een beetje voorzichtig zijn met de doorher. Deze Sean, Ivo. Die heb ik vandaag heel dik gezien. Want dit zijn de Sean van een van de shutters. En ik kwam me dat in bekijken. Vooral omdat er zo'n Sean veters in zat, zo'n kleur. En toen op een gegeven moment hou ik ook in de gaten met die Sean. Dat zijn heel stevige Sean. Nou ja, ik weet niet wat ze ermee kunnen doen. Maar ik denk dat die misschien maar in de prijzenkras of een plaats kan krijgen. Want deze Sean, de shutter die in deze Sean heeft gestangen. Het wel de num naar heet ze gaat. Ik zet ze netjes terug. Nou. En zo steekt daar waar ik het volg. Gewoon even de verroerd Ivo. Zeuk hier eens allemaal zien spullen. We gaan hier nog eens kijken. De plank. Nog even een beetje verlekt natuurlijk. Wie het allemaal weer moet. Toch heerlijk wie ze hem vast hebt. Lekker hè? Het begint te wennen hier. Maar afgeven doe ik echt niet meer. Dan waren we net even aan het discussiëren of wij er vast willen of hij op dat ding ging. En wat gaat er met gebeuren? Hij gaat op dat ding. Dat is verstandig. Maar daarna pak ik hem weer terug. Wie vult dat? Heerlijk. Hij is loodzwaar. Het is goed dat ik goed train. Dan kan ik hem ook goed dragen. Maar dat interesseert echt niks vandaag. Ik hou net die heel Sean daar even vast. Hoor die van dik? Ja, die waren van mij. Ik zocht die vanmiddag al. Ik denk, leuke Sean veters. En met de, ja. Rijkenlaarzen. Maar dan wel een beetje hip natuurlijk. Maar ja, als in die schoonstees onder de bomen, hebben ze het wel allemaal gedaan. Ja, dat blijkt. Dat is ongelooflijk. Dat is nog steeds ongelooflijk. Maar gewoon die schoon een speciaal plaatje ergens krijgen. Nee, ik denk als ik me gewoon een jaar vroeg zou dat ze voor schoonnaam ben ik vergeten. Alhoewel, misschien onderdooigt die. Maar ja, ze zijn wel cool hè. Als ze dan toch de hele dag op televisie komt, dan nog maar beter met hippe laarzen. Ja, ik vond het leuk. Oh, dank je. Wat gaat er nu nog gebeuren? Hebben ze ook al iets verteld? Ik weet er niks van. Nee. Ja, ik kan me wel herinneren wie andere huldigingen gingen, dus ik kan me er iets bij voorstellen. Maar formeel weet ik van niks. Houd hem vast. Ik laat hem helemaal los. Vriendje, je moest even die... Ja, als ze dat gedacht vanmorgen dat ze met die plank in eind zo staan. Heb ze plank niet misgeslagen? Nee, helemaal niet. Dat heb ik echt niet gedacht. Maar ik vind het wel fantastisch. Fantastisch. Ik ben een van de weinigen die nog weten in 1949 is ook les geweest. Hier tegenover. En wij wonen hier langs en er was een manneke van 5 jaar. Ik mocht naar de optocht kijken. En ik kwam later aan een mens bij ons staan, een sabel.
Wat had ze in 49 gezien? Toch niks. Had ze niks gezien. En de sabel keek ze te oud de kop. En dat was de eerste keer dat ik met charterie in aanraking kwam. 1949. En er zijn er maar 1 of 2 die dat nog weten van toen. Wat deed dat met dich? Heel veel. Heel veel. Straks vooral niet, en nu gaat het minder, dat is een beetje aan het zakken. Maar straks zag ik er echt wel een beetje moeite met. Even moeite in de positieve zin, hè? Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, echt wel. Want dit maken niet veel charterie meer. Ik hoorde zo straks van een van mijn collega's de rijp van deze charterie het 1919 gewonnen. En dan denk je, ja wacht even, 1919? Ja, daarom precies. En we hebben ze al kunnen uittellen, dat is 74 jaar geleden. En toen was ik 5 jaar. Dan kent ze uitrekenen hoe oud ik ben. Nog jong genoeg om met de charterie mee te gaan. Natuurlijk. Ik ben ook heel blij en ik vind het fantastisch. Hè. En we zijn juist door het dorp gereden. Nou, als dat is wat er nu al staat. Hè. Dus dat kan niet kapot. En doe mocht dadelijk de op. Ja, we lopen erachter. Ik vind het een beetje link op de wagen staan met dat ding. Maar we lopen erachter. Maar we zijn heel hier met Ton Jansen, de oude voorzitter. De jongens samen die lopen. Geniet ervan. Heel zeker. Bedankt hè. Jo. Burger die vader dat. Ja, voor zo'n speeltje. Leuk ze wel nog wat hier. Dat is niet meer wat leuk. Nee, helemaal niet. Wat ga je doen? Wat zo? Nou, dat weet ik ook wel akelig link op dat ding. Ja, even gaan ze zich opstellen. En we hoorden het al, hè, de rest van het turp zo en helemaal klaar staan. Kijk Ivo, hier gaan ze erop, rechts. Ja, want dit zijn de mensen die ervoor gezorgd hebben dat Heidsen op de kop staat. Kom Ivo, gaan we ook snel, gewoon ook erop. Voordat ze de ladder weghalen. Kijk. We leggen hier even plat opleggen, anders kunnen we er daar niet aan. Ja, wat een rol gekregen, Ivo, met de ladder. Oh, ik met de ladder al nog vast, komt er daar niet af. Al een beetje de kriebels. Hoeveel? Ja, voor hier op de wagen te staan. Nee, helemaal niet. Dus genieten. Besef ze al wat gebeurd is? Nog niet 100%, dat moet nog helemaal indalen. Dus nee, dus is onwerkelijk nog. Dus, Wat kan ze zich herinneren van het moment dat je de shirt had tot nu eigenlijk, tot dit moment, dat moet zoveel zijn binnen gekomen. ja, wat ik me kan herinneren is dat ik van de bugstruck kwam en dat ik alle pers al klaar zag staan. En dan was het moment dat er ergens gemis is. Dus, en toen zei ze niet dat de concurrent gemist had. Dus dat was het moment dat ik dacht van, oh, nu zitten we er heel dichtbij. Dus ja. En moest je toen schaten? Nee, ik ga jou geschoten. Ik ga de paraplu vast. Dus, daarna. Dus. En we dachten, maar nu moet het wel gebeuren, dit is het moment hè? Ja, zeker. Dus we hebben netjes gewacht tot Jos alles afgeschoten heeft en toen hebben we gejuicht. Assist al. Wat gaat dan door die lichaam als ik dat vragen mag? Ja, vreugde, blijdschap, een gevoel van onwerkelijkheid, dat ze het gehoord hebben en ja, dat verwacht ze niet.
Je doet niks, want ik hoorde net van iemand, ze zei, ik hoorde de vorige keer ook bij. Hier, wie we wonnen, 1949 noemde dat. Ja, dat is al heel lang geleden. Hè? Ja, gewonnen, we hebben hem toen gekregen. Want in 48 waren we eigenlijk derde. En toen had een andere vereniging, ja, die wist dan weer van de eerste dat er iets was geweest met 2 verenigingen bijeengezet. En wij wisten schijnbaar of die andere van het eerste, die eerste geworden, die wisten weer dat die 2 waren, dat die ene was geen 16 of 18. Maar, Ja, maar de man niet doet, je hebt hem gewonnen. ja, maar nu hebben we hem echt gewonnen. Toen ook al, maar dat wil zeggen nu helemaal. Ja, maar toen hebben we hem eigenlijk gekregen. Maar goed, We moeten niet erbij zeggen, het geen gehoord. daar gaat het mee kwaad om, want we hebben hem echt gewonnen. Geweldig, hè? Ja, ik ben benieuwd dat ze gaat. Ik hoop dat er een beetje rustig gaat. Ja, dat hoop ik ook, ja. Dus het ziet, ja, als we midden van de wagen blijven staan, is niks aan de hand. Oh, die rapen dus wel op die achteraan komen. Denk ik ook, ja. Maar die hebben wel al het vast, dus dat opvangen werd moeilijk, hè. Ja, de num hebben die vast. De num. Nog intussen weer hier nog het pilaren vastgezet, erop gezet. Ja, ja, ja. Kan je ook volgen? Dan kunnen we aan 2 kanten. Kom maar dat dek uitzetten. Hé, kom op. Dat dek uitzetten, even erin liggen. Laatste voorbereidingen weer hier even getroffen. Om de wagen, ja, de platte karren, zo is het nummer, toch ook een beetje veiliger te maken. Weer hier het pearl ingezet. Want ja, het is toch natuurlijk, we gaan door het turbrieën dadelijk hier. Links en rechts zal toch met deze kar, ja wie lang zal ze zijn, kar, mag je dat zo noemen. Ja, ik schat toch een meter of 25. Ivo, heb zo enig idee van lengte? 25, knik mijn camera. Ja, dit is toch gaaf, hè? Ik heb net gehoord, dan hebben ze nog moeten bellen, daar op de camping bezig. Hebben ze hem gebeld dat hij met de wagen niet her moest komen. Ja, dus, maar die begrijpen het wel, ja. Ik weet er ook niks van, want het is ook voor ons een verrassing. Dus. Maar dit kent ze ook niet regelen. Dit kent geen zich 's morgens realiseren dat ze hier met de omgeest. En wat wij hier in Boksem ook hebben, we komen net op Boksem, er sting een charterie van Boksem, sting met vlaggen daar. En, dus nee, dat is gewoon geweldig. Echt. Dus, Is dit het hoogtepunt voor dich wat ze metmaakt bij de charterie? Want wie lang zit je al bij de charterie? ik ben van 78 jaar bij de charterie en ik zit 41 jaar met op Ooie Limburger. Dus je kunt zich wel voorstellen dat dit het hoogtepunt is. En ik heb alle prijzen metgemaakt, behalve de eerste. De NUM. Dus nee, wat dat betreft is het perfect. Maar het is ook geweldig wat er met een dorp deed. Dat is wel zien wie voor jullie hier staan. Hier al, en wat we dadelijk nog tegenkomen, denk ik dat nog veel gekker weer. Dus, Ik geloof dat we gaan rieën, het gaat bewegen. geen bewegen, ja. Dus we maken het met. Dus we gaan ervan genieten. Doe dat. Ja, dat sowieso. Jos, wij hebben vast, we hebben allemaal de bal. Oh, sorry, behalve de ruigentip. Kom op. Ah, de lullen. Ja, dat staat niet op hier. Ja, die hebben we elkaar gezien. Er wordt nog even getoeterd en dan gaan we op weg. De rest van de charterie erachteraan. De burgjesdreiger, die we ook hebben gezien. De oog, de jong, ja wie oud zal er zien. Ik zat er een jaar of 11, 12. Heel grootje straks bij de prijsuitreiking voorop leep de tent inging. En nu het moment hoe eigenlijk iedere shutter toch wel van droomt. Op de platte kar, zoals ze het dan noemen. Het turf binnenkomen. En dan dadelijk zien wat ze allemaal teweeg hebben gebracht. Al die jullie van Heidse die vanmiddag aan de radio hebben gezeten. Het internet hebben gevolgd. Naar de televisie hebben gekeken.
En dan zien dat ze het dorp binnenkomt. Luc, begin! Ja, dat neem ik toch aan van Wala. Dat is een beetje saai, ja. Hey joh, ja. Voorop de klanken. Dat is van Chaterie Sint-Nicolaas uit Meel. De blauwe noemen ze die ook wel eens. En die gaan voorop. Ja, toch ook schoon hè. Tot dat kind. En applaus hier van de ziekijn. Terecht applaus natuurlijk voor de shutters van Sint-Nicolaas uit Heidse. Die het onmogelijke hebben klaargekregen. Voor vanochtend 136 shutterieën, in ieder geval vorige week 136 shutterieën van gedruimd hebben. En dat is een uiteindelijk om een week later met de hevens te nemen. En er is altijd maar één shutterie die het lukt. En voor 2024 is dat de shutterie van Heidhuizen. De komt erachteraan. Voor Vuurlui is het de eerste keer dat ze de van Kortby kunnen zien hier in Heidhuizen. En kijk eens ook die twee mannen, wie die in de pas lopen, wie groot dat gaat. En hier de lui die ook metlopen. En het is schoon dat het nog net allemaal een beetje vuur, dat het duister gaat werden, ook gebeurt. En gewoon door de Dorpstraat trekken we zo hier. Heidhuizen binnen. Lui, die natuurlijk zwaaien, die nog even staan. Ja, dit moet ik toch gaan doen, hè? Ja, ja zeker. Als dat niks uit is ook niet goed, hè? Ja. Is dat bekende gezin? Ja, ik was ik ook het bekende gezien, ja. Ik ben benieuwd wie hem daarachter nog allemaal steeds ons aan te moedigen. Ja, fantastisch. Het wiebelt hier een beetje, maar ja, vanmiddag wiebelt het nee nog een scheet bij me, hè? Ah, ik vond het nog metvallen. Ja, de eerste twee run. Nou, we gaan meer wind en daarna vond ik het eigenlijk wel metvallen. Dus dan, als het dan weet, ja, dan moest ik gewoon de tijd pakken, hè. Gewoon de rust bewaren en zorgen dat ze punt voor punt afzit. Hoeveel training vergt dat om zo goed tot te staan, zelfverzekering aan de boom, wachten tot ze met de vinger aan de trekker komt als ze hem even droed hebben?
Ja, ik denk dat dat voor iedereen anders is. Maar dan moest er een bepaald gevoel bij hebben, een bepaalde rust kunnen bewaren. En natuurlijk hebben ze voorbereiding nodig en moest weten wat ze thuis. Maar ik denk de mensen die hier staan, die zitten al een aantal jaar. Dus dat zit er toch al wel ingebakken. Ja. Is begoors, dacht ze toen ooit aan dit? Ik sta je op de platte kar. Nee, niet, ja, nee. Ik heb alleen maar van druimen, toch? Ja, dat is wel eigenlijk een droom wat is uitgekomen. En daar ben ik gewoon echt heel trots op. Op ons allemaal trouwens. Maar ook een geweldige vereniging, dat ze dat met z'n allen zo samen kunnen vieren. En dat ze in de gemeenschap ja, zo'n ontvangstgeest krijgen. Ja, dat is fantastisch. Ja. En in de telefoon heb ze daarop durven te kijken? Nee, ik ga hier nog maar 5%. Dus niet heel veel zin om al die berichtjes en zo te gaan lezen, want hij is bijna leeg. Dus ik heb dat fijn afgegeven aan mijn partner. En ik lees het met morgen wel allemaal een keer. Misschien kan ze al bedanken op de camera, die kijken. Ja, mensen allemaal bedankt voor de steun en ja, geweldig. Dank je. Ja. Geniet ervan. Dank je, ga ik zeker doen. Merci. Lui die de vensters open hebben gemaakt, natuurlijk. Zwijgen. Want die Van Heinze heb ik het gepresteerd. Wat in de geschiedenis van de oude Limburger, ja. Natuurlijk. Al de nodige shotterie gepresteerd hebben. Maar ja, er moest toch maar ieder jaar erop wachten op het juiste moment te doen. En ook op het juiste moment van genieten. Kijk, bekenden die langskomen op de fiets, langs de kar oprieën. Ivo vooraan, daar wordt het dadelijk druk. Oh, hierachter veelt nog wel met. Oh, ja. Oh, rieën dik wordt het dadelijk. Lui die midlopen ondertussen. En dan gaan we hier de dorpskern binnenkomen. Meneer Pastoor is de klokken aan het loeien. Maar ook die houdt natuurlijk in de gaten dat bij hem in het dorp heel speciaals gebeurd is. En ik zie ook leden van Angerschotterieën staan. Want die vind je natuurlijk ook geweldig. Voorop zijn nog blauwe lichten. De brandweer gaat voorop natuurlijk. En dan wordt hier heel even halt gehouden om dadelijk door die ontzettend grote mensenmassa heen te kennen. Ik weet niet of ze het zus, want er staan er al heel veel. Ja, juist heb ik het gezien, maar ja, mijn vrouw staat hier bij de kerk ook te wachten. Want die minjes dat we eigenlijk hier bij de kerk zullen stoppen. Maar ja, goed, dat hebben we toen we 2 geboren we zijn we ook gestart. En toen stond er iets minder volk, maar dat deed niet af aan de prestatie toen. En ja goed, nu krijgen we het volle pontje. Heb je die vrouw al gezien? Nee, ja goed, die zal wel ergens links of rechts bij de kerk staan. Maar, toch geweldig hè? Ja, dat zeker, want die zag al, want dan lopen we door nog wel achteruit aan. Dus ja goed, en dat er gaat bij de turn is, dat weten we dan nu. Dus, en nou laten we ons verrassen. Meer kunnen we er niet van maken hè. Dus, en genieten? Dat sowieso. Mux als het goed is, maar 1 keer met in je leven. Er zijn er heel veel die dat nooit met maken. Dat ook. En ik moet me gelukkig prijzen dat ik daar nu wel bij huur. Heb je het verleend? Nou, dankjewel. Nog steeds al. Nog steeds al, hoe steeds? Die zweet nu op weg. Met een rode telefoon. Oh, kijk eens wie groot zie op ding is.
Ja, we houden niks te veel gezag van al die lui die hier staan. Handjes werden gegeven, geklap, gejuich wordt er. Een grote vlag zien we de look. Oh, daar gaan we nog na het werden. De brandweer, de spuitgasten. En kijk eens hier, de grote vlag boven ons. Geweldig. En hier de brandweer is uitgelopen. Met z'n allen. Brandweer van Leudal. Van Heetse. Ook die zijn grootstrop. En natuurlijk ook de rest van de shutterie wat erachteraan komt met de num. En dan te bedenken dat we nog een gangstuk door het turbotten. Wat een ontvangst hier. Ik heb al verschillende verenigingen heb ik langs de kant zien staan. Die komt voor al een beetje door de kern van Heetse her langs Hotel het Anker. Wil u zich voor vanavond rustig een tafel besteld houden, maar daar gaat niks van terechtkomen in een totaal rustig eten. Ja, die zitten wel natuurlijk langs hier. Die zijn de boete gekomen en de zoals men het besteld hebben, want als ik het goed is, deed gewoon een kok boete te kijken. Je gaat de kok. Ja, dat is even wachten op het eten. Dat applaudisseert. Allemaal proficiat, natuurlijk. Ja, dit is toch geweldig, hè? Ja, dat had ik niet verwacht, nee. Nee, het heeft zich te veel geconcentreerd. Ik denk dat iedereen metkomt naar het Vanjeplein. Want waar gaan we nu heen? We gaan naar het oude gemeentehuisplein. En ik weet niet precies wat ze allemaal geregeld hebben, dus dat zie ik dadelijk wel. Ja, maar is dit te regelen? Ja, nee, dat is niet te regelen, dus dat laat ik ook Ger en iets over. En ik sta niet gewoon en ik ervaar het maar, ja. Maar dit moet ook een gevoel geven wat je los hebt gemaakt. Ja, nee, ja, zeker. Maar weet je wel, als ze vanmiddag zo steeds gegeten hebben ze het allemaal in de gaten. Hè? Kijk, ze zelf bezig best, dan hebben ze controle over wat er moet gebeuren. Alleen al die mensen die daar zitten te kijken, of toes met de televisie of met de radio, ja, die hebben geen invloed. Dus die zitten alleen maar doen moeten draaien waarschijnlijk. En alleen met in angst eigenlijk, als ze dat deuntje willen huren. Ja.
Ja, dat deuntje, dat drinkt vannacht nog wel door. Gelukkig vandaag niet voor ons, inderdaad. Maar ja, het is een geweldige ervaring. Ja. Geniet ervan. Ja, dankjewel. En ook daarboven staan ze natuurlijk allemaal op de balkons te zwijgen en te kijken. Maar Ivo, mijn cameraman, ik weet niet of ze een beeld kunt brengen. Kijk eens wat achter ons aankomt. Ho, ho, ho. Dat zei net een van die shutters tegen me. Ik zei, oh, kijk daar. Ja, en dat is natuurlijk ook schoon, hè. Die lui staan langs de kant. Dan trekken we langs met de platte wagen, met het zurstal erop. En dan sleten die lui gewoon aan, hè. Erachteraan allemaal. Want, nou, dat moet toch dadelijk, ik weet niet precies waar we uitkomen, op een plein of op een plaats. Dat moet toch dadelijk gewoon zwart van de lui vol staan hier. En hier komen we dadelijk weer in een stuk terecht waar het gaat drukker is. Ja, alle lui natuurlijk foto's maken. Allemaal vastleggen, gesprekken die ontstaan hier aan de randje van de platte wagen. Nog even op de foto samen. Bekenden die gezien werden, dat nog even nog gezwijd wordt. En ik kom voor steeds meer en meer in het centrum van Heidse. En ook hier wordt het natuurlijk immer drukker, steeds meer lui. En denken, zijn jullie die net ook langs de kant stonden? Nee, dat is het niet. Maar die lopen allemaal achter de wagen aan. Dit zijn weer allemaal angelui. Oh, daar achter het plein. Oh, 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 oh. Daar is het horeca, de heeft zich al verzameld hebben. Die natuurlijk allemaal stonden wachten erop. De applaus wordt ook steeds helder. Want hier hebben ze opgewacht. Maar natuurlijk, dat is ook uniek. We hoorden het al, 1949 is de ja dat wordt toen nog niet, dan hadden ze nog geen maar toen is de oude Limburger al naar Heidse gekomen. En nu is er weer terug 75 jaar later. En hier staan nog meer muziekgezelschappen. Die willen allemaal een serenaad brengen aan deze 6 mannen en vrouwen die het onmogelijke voor mogelijk hebben gemaakt. Volgend jaar 2025 is het OLS de Oude Limburger in Heidse. Ze zijn nu natuurlijk al een kijken op welke weg gaan we dat doen. Er zijn misschien al boeren die hebben gedacht, dan maak ik het allemaal plat. Dan kunnen we de graas zetten tot we in 2024 in Heidse een prachtig OLS gaan krijgen. Oh, geweldig. Wat een gezwij. Prachtig.
En nog andere leden van de Chotterie. Die van Meijel, die natuurlijk een hele grote vriendschapsband hebben. Die weten wie het is. Een paar jaar geleden hebben die ook de num gehaald, de OLS gewonnen. Die weten wie ze dat moest vieren, wat ze er moest doen. Leden van Sint Willy Broders uit Meijel. En dan komt vooruit bij Den Tump. En niet alleen de shutters werden begroet, ook de rest van de Chotterie. Wordt met groot applaus ontvangen. Het plein is te klein hoor. Ik weet niet wie die lui dadelijk allemaal kwietjes waren. Het blijft maar komen hè, Ivo. Als je mij Ivo hoort zeggen, dat is onze cameraman die vandaag ook al de ganse dag in de weer is bij het OLS. Dus straks ook de huldiging het gefilmd. Het beslissende shirt in de viewfiler van de camerahouder te pakken. En nu ook hier vanavond samen met mij naar Meijel is gekomen. En daar ook boven op de balkons staan de lui te kijken. Het is natuurlijk een ereplaatje. Dan gaan we hier een bocht maken als dat allemaal gaat lukken. Aanwijzingen van de plussen krijgen we. Want ja, de chauffeur ook, complimenten voor de chauffeur. De herders toch op deze platte wagen op een heel schoon veilige manier hier door het turp moeten leiden. En ik zie dat de burgemeester is ook gearriveerd. Samen met Anoushka Koopmans, de president van de OLS. Ook die zijn erbij. Als het over een burgemeester hebt, zeg Reutjes. Hier is de burgemeester. Die stond zo straks al even bij mij. En die zei toen, ja... Als die jonger dan missen, wow, dan zouden we hem kunnen binnenhalen. En dat lukte nog. Wat dat betreft heeft hij misschien een hele goede blik gehad. Die zei ook wie de 10 burgemeesters bijeenkwamen van de Chotterie die over waren. Volmondig, ja, dat gaan we weer organiseren. Ja, dat gaan we weer doen. De hoofdnemers zich hier zorgen voor te maken. Dat gaat ons hier in Heidhuizen lukken. Daar sta ik helemaal achter. En dit is natuurlijk de burgemeester van Leudal. Want dat is de gemeente waar Heidhuizen onder valt. Ja. Ja, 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 ja. En dan zijn we aangekomen in ieder geval hier op het eindpunt. Nee, het einde ervan, maar op het eindpunt. Als je denkt, wat een raar beeld hebben we even. Ivo, dat gaat met los zijn van een trap af. Want zeggen, Ivo, dat doe ik even voorzichtiger. We hebben ongeveer een dubbele left van Ivo, zijn cameraman. Maar nu komt de rest omleeg. Het Zustal kent na deze retour door Heidhuizen de vanaf komen. Zetten weer vast de voet op Heidhuizen grond. Intussen is het geduister geworden. Maar dat maakt het alleen maar veel schoner en veel sfeervoller. Ja, en nu gaan we kijken wat nu gaat gebeuren. In ieder geval is heel duidelijk dat ze niet alleen hier zijn. De rest is ook gearriveerd en daar komen ze.
het Zurstal. Waar ze in de armen vallen van familie en kennissen. Als er één schreeuwt is op het Zurstal, de mest doet het. Ja, eindelijk. Pap 41 jaar met geschot en net al dit daar nog mocht metmaken, dat is echt fantastisch. Ja, echt super gaaf. Wat ging er door de herbies het heursen tot je hem binnen hebt? Ja, we worden zelf aan het werk, dus we kosten er niet bij zijn. Maar ja, dan wil ze zo snel mogelijk natuurlijk hierheen. Maar ja, nu eindelijk zijn we hier en kunnen voor pap zelf zien en dat is echt heel gaaf. Ik zag dat stond springen, wie die bij de koers niet wachten. Precies, ja, die hebben ze hem al vanaf het winnen nimmer gezien. En dan hier staat er op de kaart, dus ik is er ook niet meteen bij. En om er dan nu meteen bij te zien, dat is ja, echt gaaf. Ja. Dat is toch fantastisch hè, wat er het klaargespeeld samen met die jongeren. Ja, dat heeft er, ja, wat ik zeg, 41 jaar over gedaan en ja, dit is echt de kroon op zijn werk eigenlijk. En dat vinden we ja, heel fantastisch om mee te maken. Ja. Het is hem gegund. Ja, zeker, zeker. Dankjewel. Ja, het is nog gewoon niet even een receptie erachteraan van alle lui. Die natuurlijk het nu al weer gehoord houden, het wisten, maar natuurlijk moesten wachten tot ze hier terug zijn. En dan zijn we natuurlijk een beetje benieuwd wat er nu nog gaat gebeuren. Aangekomen bij de Tump. Ja, kom nog hier even één keer, man. Even de shuttles in de midden. En dan wordt hier nog even georganiseerd dat er nog opnieuw een serenaat gebracht gaat worden. En wat we ook heel veel horen van de lui. Meneer, je zegt al wat een volk hè? Ja, ik moet toch even mijn even nicht, de zoon en dochter van mijn broer hebben met geschoten. Dus ik zeg net tegen hem dat hij opa nog met moet maken. Die hadden de 49 met gemaakt. Maar ja, dat is geweldig natuurlijk voor die voor vader en voor zoon en dochter natuurlijk. En dan moeten we ook even komen. Ondanks dat een levere keer, maar dan zijn we toch hier. Dus. Geweldig. Jazeker, dat is een lekker feesten. Hè? Mooi. En dan zien we de shutters even kwijt. Je weet niet waar ze hier zijn. In het midden. De vuur aan. Daar gaat wat gaat gebeuren.
En zo maken we hier nog een fantastisch rondje. Op het plein nog een keer een toegift dat ook alles en iedereen zo goed kunt zien. En geweldig wie ze dan weer onder die Limburgse vlag doorgaan. En hier natuurlijk het trotse koningspaar. Zo ze het maar metmaken, is koningspaar. Zo, dames en heren, tot daar het zo zien dat waarschijnlijk... Kom in de tussen. Nee, ik moet klein door. Dat ze hier nog eens vervulling kunnen komen, want de burgemeester met zijn echtgenoten en de president van de federatie, de voorzitter van de federatie, van allemaal vlogen hier gewoon op de huldiging. En hoe dadelijk gaan ze dan officieel huldigen? Van ja, heel veel lui. Heel lastig om een schatting te maken. Echt een paar duizend man die hier bijeen zijn gekomen. Wat zal het zijn? Ja, een schatting. 3,5, 4, 5000, durf het niet te zeggen. Maar het is zwart van de lui. De Sint-Nicolaas van Heetse Keer. En daar ben ik bijzonder blij om en trots op dat ik dat moet doen. Wil ik als erevoorzitter Chutterie hier vandaag niet alleen welkom heten, maar allereerst ook feliciteren met het geweldige resultaat. Maar bijzonder welkom wil ik heten uiteraard onze burgemeester die hier aanwezig is met de echtgenoot, de president van de federatie, de voorzitter van de federatie, de leden van het college die hier aanwezig zijn, de gemeenteraadsleden en al diegenen die hier aanwezig zijn, maar zeer in het bijzonder toch ook de harmonie die gezorgd heeft dat hier met muziek hier de inhuldiging kan plaatsvinden. De Chutterie van Meel en hier, dat was de Sint-Nicolaas van Meel, maar ook van Billy Brothers, die zijn hier al klaar om ik hier allemaal te huldigen. En ik moet zeggen, leden hier van de Chutterie, waarom zijn we vandaag zo blij? Omdat het toch al zo lang geleden is, 1949, dat hier Heetse het OLAS het mogen organiseren. Dat Gerrit gepresteerd heeft met een geweldig resultaat van bijna 400 kaders uit 21 run. Dat is bijna nooit gebeurd, zeker niet vanaf het moment dat er op die kleine bulkjes gekaderd moest worden. En dan door de mens had de Zelema in de dwang. Het is een geweldige prestatie. We zijn blij
dat eerst zin ik van het volgend jaar hier in het Ludal het wel mogelijk werd om het OLES te organiseren. Want we hebben duidelijk gehoord dat onze burgemeester Smalsligger zei, ja, we gaan dat doen. En daar werd ze ook aan gehouden. Toen zorgen we allemaal zelf samen voor dat het moet kunnen. De vrijwilligers, de verenigingen, er zijn er nu al een heel deel die zich hebben gemeld. En we weten ook, dat weet ik nog, omdat ik met Wiel van Uurtje toen samen namens het gemeentebestuur in Kelpen-Oler met het OLES mogen organiseren, dat de gemeente toen, en toen waren we nog kleiner als nu, dat is, zag van we staan garant voor de eventuele verliezen. En die garantie, die gaat ze nu ook krijgen, dat weet ik zeker. En dan hoeven we niet op de inflatie te vallen. Dat zullen we later wat samen berekenen. Want de gemeente die heeft toen ambtenaren ter beschikking gesteld, financiën ter beschikking gesteld. Maar ik denk als we het samen gaan doen, dat de gemeente geen risico en dan werd alleen het visitekaartje van heeft ze hier afgegeven. Ik zou heel graag hebben dat nu het zestal, dus Tim, Esther, Janine. Ja, komt die allemaal even naar voren, allerzijds komt die maar even naar voren, want de burgemeester gaat dadelijk het werk krijgen om ook te huldigen. Jos, het was achterop zitten, Herman, ja, kom maar voorbij, ja, allemaal hier even voorbij. Nou, dit zijn ze en dan verder nog dadelijk afsluiten met een paar weer, krijgen ze nu een heel hartelijk applaus van al die aanwezigen die hier vandaag aanwezig zijn. Prima, een geweldig resultaat en we kunnen hier vanavond nog echt een klein feestje opbouwen. De vrijwilligers die komen later, maar die hier allemaal aanwezig zijn, als die het volgend jaar er zijn, zullen om dit als voorzitter bij te staan hier. En ze hebben allemaal familie, dan denk ik dat wel gauw aan die 1500 vrijwilligers komen die er zo gaat moeten zijn. Dat zal allemaal gaan lukken en ik weet zeker met het bestuur van Oostvereniging en de leden die daar zijn, gesteund door de zusterverenigingen die nu ook vandaag al aanwezig zijn, dat die zeker allemaal een eindje zullen helpen en dat het gaat lukken het volgende jaar. Burgemeester, wij zijn blij, ik heb serieus al gezegd dat we blij mogen zijn dat u gezegd hebt, ja, en Ludal gaat het organiseren. Toen was het nog Gaten of Heethuizen, ja, 2 kansen, maar ja, er kan er maar 1 de winnaar zijn. En wij zijn blij dat wij dat zijn geworden. En ik hoop dat datgene wat ik verwacht dat er zal gebeuren vanuit het gemeentebestuur van Ludal, dat dat ook zeker waargemaakt gaat worden. Ik geef u graag het woord hier en ik dank u voor de aanwezigheid, niet alleen op het feesttrein, maar ook hier vandaag voor de huldiging. En die dank geldt ook de hele federatie en alle schuttersvrienden die hier aanwezig zijn. Dames en heren, wat een zenuwslopende uren waren dit. Ik zat met buikpijn, maar zij bleven gewoon rustig. Ze vroegen zelfs aan me, wil je bij ons op het bankje zitten? En ik had zoiets, ik wil ze niet storen, stel dat het misgaat. Want die Belgen lieten zich ook niet zomaar verstaan. Volgens mij heeft het 2 uur geduurd. 2 uur lang, 2 partijen die zitten te kavelen. Dat heb ik in ieder geval nog nooit meegemaakt en een heleboel mensen daar ook niet. Dus het was fantastisch dat het uiteindelijk lukte. En ik wil daar, harder dan daarnet, een hele harde yell voor hebben. Even. Hey, yeah! En waarom heb ik die harde yell? Sowieso omdat het, ja precies, dat het een topprestatie is. Maar u heeft geen gemeentebestuur nodig om dit te organiseren. We hebben u allen nodig om dit te organiseren. En als ik om me heen kijk, weet ik zeker dat het ook gaat lukken om dat te organiseren. Ik heb er heel veel zin aan. Jullie ook? Dus dat gaan we gewoon doen met z'n allen. En nogmaals, yeah voor Heidse. Bedankt burgemeester voor deze mooie woorden. En dan kan ik nu zeggen dat we gaan beginnen zo dadelijk met het feestvieren. De geuniformeerde leden die dat hier zijn, die krijgen
van mij, dan gaat men niet op vakantie dit jaar met de krijgen allemaal in consumptie nu voor hier te starten. De jeugd van Heidhuizen die het OLS, het kinder-OLS hebben gewonnen. Die hebben die al gekregen. Proficiat jullie ook. En als de jeugd de toekomst heeft, dan zit het met de schutterij van Heidhuizen zeker goed. Want die hebben het kinder-OLS gewonnen. En de senioren die hebben het nog eens even overgedaan met de te winnen. Maar de federatievoorzitter, die gaat nu het woord krijgen. En ik weet zeker dat ook die gaat beloven dat Ludal en Sint-Nicolaas Heidhuizen gesteund gaat worden. Maar horen we het helemaal, dat is nog altijd heel beter. Ik kan het heel kort houden. Maar wat een fantastische OLS, wat een fantastische schietwedstrijd en wat een fantastische stand. Hitte vandaag gewonnen in Meedalen, maar ook een fantastische intocht hier in Heidse. Geweldig om te zien hoeveel mensen hier gemotiveerd zijn met z'n allen en we gaan er een feestje van maken tot in de late uurtjes. Iedereen vrij is om te gaan en te staan waar het ze willen. Bobby, de muziek. We moeten een week lang genieten van elkaar. Maar ik wil je eerst met allemaal een hand geven. Snap ik wel. En onder de klanken van het Limburgs volkslied is dit natuurlijk het geschikte moment om hier af te sluiten uit Heidse. Maar hier is het nog lang niet gedaan, want het OLS zien we terug hier in Heidse over precies een jaar in het eerste weekend van juli. Dankjewel, tot het kijken en tot het volgend jaar bij het OLS 2024 in Heidse. Dat is het woord gedaan. Dank je. Maar die hebben de eerste juni voor het volgende jaar in de reis gepland.